Ik ben Pat Bouwman. Ik woon in Gaanderen. Ik werk in Doetinchem in een computerwinkel. Morgen, goedemorgen. Mijn ouders die wonen in Doetinchem. Mijn vader heeft altijd in een schoenenwinkel gewerkt. En ze wonen er nu nog boven. We hebben 4 camera's en die staan door het hele huis. In de kamer, in de achterkamer, in de woonkamer is dat eigenlijk. En dan in de keuken en dan boven op de slaapkamer. De camera's die zijn aangesloten via een draadloos netwerk in huis. Ja, daarvanuit kan ik met mijn smartphone of een tablet of een computer kan ik die camera's benaderen. Zodat ik kan zien wat er gebeurt. We hebben die camera's geplaatst omdat ik zo toezicht kan houden op hun wanneer dat nodig is. Ik kijk gemiddeld 3 keer, 4 keer per dag hoe het met mijn ouders is. Zodat er een stukje geruststelling is voor de familie. We hebben dit systeem omdat we ons een stukje veiliger bij voelen. Als mijn man dus weg is, dan ben ik alleen en ik loop heel slecht. Dus dan, als ik dan val, dan ziet me niemand. Dan kan ik zelf niet meer overeind komen. Dus dat is wel prettig dat ik denk van, ze kunnen me in ieder geval ergens vinden in huis. Ik heb in het begin dat we ze hadden, vond ik het niet prettig, moet ik eerlijk zeggen. Vooral boven op de slaapkamer niet. Maar een paar dagen was ik daar helemaal aan gewend, had ik helemaal niet meer in de gaten dat we dat zo hadden niet. Dus ik neem aan dat een ander niet meekijken kan, dat onze kinderen dat alleen kunnen. En van anders dan zeg je, die kan erbij en die kan dat zien en die lachen zich hartstikke dood. Hoe wij met z'n tweeën zo door het huis heen schoksen. Daarom vind ik het fijner dat alleen de kinderen dus dat doen. Vanwege 's morgens om 7 uur sta ik elke morgen op en toen was ik bezig om zonnescherm omhoog te doen. En ik zat eventjes rustig in de stoel te wachten en nog geen 5 minuten later belde mijn zoon op. En zei ik, het is 7 uur, je zit zo stil in de stoel, markeert er iets? Bouwman? Ja pa, met Bart. Goedemorgen. Gaat het goed? Je zit zo vroeg in de stoel. Ik dacht, ik bel even, kijken of er iets is. Oh nee, ik had even de gordijnen opengemaakt en dan rolde ik naar beneden toe. En toen dacht ik, ik was van boven naar beneden gekomen. Oké, dus niks aan de hand? Verder is niks aan de hand, nee, dat was goed. Dus niks aan de hand? Goed, hey, fijne dag verder, doei. Ja, en dat vond ik natuurlijk ook wel leuk, dat er iets is. Dan ben ik zeker dat ik morgen 7 uur al bekeken word.